Eza Boetash, put vriendelijk hier. Kijk hier, ons is terug met een nieuwe banger. Vandaag gaat ons een beetje kijken naar een dagje in mijn leven. Eerst kop ons af met een lekker morning snack. En kijk hier, die baie disappoint nooit. So waar koop breakfast in? Nou glo het of nie ouwens, een kopje Java's en een pakje biscuits val vast. Na hy pakje biscuits en hy kopje Java's het ek gecheck. Een slapenstijd, maar nee, een splasje het nog eens gewerkt. Nou na hy splasje was een skincare al wat die moet markeer het. Niks van extravagant en dit is Pelucci. Long walk to freedom en hy lekker ghetto vibe. Right now is ons weer post Boetash, ons is bijna. Studio was vars soos altyd, maar hier kom ek nou in die real wereld. En hier ouwens, wil niks machine saamwerkie. Hier enter ons nou wat kwaai, en kwaai, ha, beste smoothies. So ja ouwens, drop hy follow, lekker dag.